Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij deze nieuwe video van F1 23 My Team Career Mode. Mijn naam is Jan Hans Graven en vandaag gaan we verder voor aflevering nummer 48 hier in Abu Dhabi. Heb je die vorige video gemist, zal ik die eerst even terugkijken voordat je deze dus gaat zien. Het kan recht voor het i'tje, klik erop en zie die aflevering verschijnen. Maar het allerbelangrijkste is gewoon, ben je nog niet geabonneerd op mijn gamekanaal? Gewoon even doen en abonneer vooral voor meer wekelijkse My Team Career Mode. Allereerst wil ik jullie een hele fijne kerstdagen wensen. Het is vandaag 24 december, dus kerstavond. Alvast hele fijne feestdagen. En ja, we moeten dus een nieuwe sponsorship deal zien te benaderen. Want ja, Verstappen zijn contract loopt na deze race af. Dus we moeten op zoek naar nieuwe sponsoren die wat meer geld kunnen gaan inleggen voor ons. Zodat Max ook in seizoen 4 bij ons in het team zit. Het zou mooi zijn als dat zou gaan lukken. En ja, volg jij me nog niet op de sociale media? Dan zou ik dat zeker even doen. De link staat in mijn beschrijving van Instagram, Twitter en Facebook. Ook de activiteiten tijdlijnen moeten we even op zien te vullen. En dat is het dan wel, denk ik. Ik zie daar ook low cash rechts in beeld staan. Hebben we dus niet het geld om Max Verstappen weer te contracteren voor volgend seizoen. Aan het einde van deze race komt er nog altijd een sponsorgeldbonus. Maar helaas krijg je dat pas als het seizoen is geëindigd. En daarvoor moet je dus je teammaat kunnen tekenen. Dat betekent dus nieuwe sponsoren, wat ik al had gezegd. Ik ga gewoon even kijken welke het meeste het geld oplevert. We kunnen namelijk ook even het wekelijkse inkomen sorteren. En dan gaan we gewoon eens kijken welke realistisch is voor het doel. Nou mooi, dat hebben we dus gedaan. Sponsoren dus ook al op de auto geplakt. Dat is goed om te zien. Spoelen we de tijd mooi even door. Een chassis update is geslaagd van de faciliteit. Goed om te zien. Ook veel updates aan de auto die nog zijn binnengebracht. Mooi. Heel veel aerodynamische updates zijn geslaagd. Dat is goed om te zien. Pirelli Hot Lap slaan wij normaal gesproken over. Doen we nu trouwens gewoon ook. Want we hebben het geld gelukkig om Verstappen weer te tekenen voor volgend seizoen. Dat is goed om te zien. We kunnen nog even kijken wat we hebben gedaan aan de updates. Zijn dus ook weer het snelste team. Jazeker, McLaren neemt geen updates mee in deze race. En we hebben nog wat resourcepunten over. Dus ja, al die updates zijn dus voor volgend seizoen. Er is ook geen regulatieverandering ingegaan. Dus dat is goed om te zien. Heel veel ultimate updates. Dus daardoor wordt de auto nog een stukje beter. We zijn dus op dit moment het snelste team. In Brazilië wonnen we weer eens een race. Goed gedaan. We kunnen nog een aantal componenten gaan wisselen, want daar krijgen we gelukkig geen straf voor. Als we dat dan eenmaal hebben gedaan, dan vind ik het wel tijd voor de kwalificatie. En kijken wat we dus kunnen gaan doen voor aflevering nummer 48. De laatste race van seizoen 3 gaat dus beginnen. Maar eerst de kwalificatie natuurlijk. Daar gaan we dan. Dan zijn we aanbeland bij Q1 en kijken wat we kunnen doen in dit eerste kwalificatiedeel. Je ziet er al gelijk een klein beetje door. Heeft onze exit wat gekost? Is niet zo'n ramp. Kunnen we het allemaal goed maken. Eerste bocht gaan we daar een beetje wijd. Krijgen er gelukkig geen track limits waarschuwing voor. En laten paars in sector 1 noteren. Jazeker, we hebben Valtteri Bottas voor ons. Die is ook bezig met de snelle run. Kom aan het einde van mijn... van deze ronde dus. Eerste ronde in Q1. Sorry, het is trouwens Guangyu Zhou. Geen Valtteri Bottas. Terwijl wij ook daar even paars in sector 2 noteerden. En hier nemen wij gewoon heel veel snelheid mee.
En ja, dan rijdt Zhou ons een beetje in de weg. Laten wij alsnog voorlopig de snelste tijd noteren. En ik duik dus naar binnen vanwege die volvleugelschade. En dan eindigt hij hier een beetje in een kinderachtig spel. Ik wilde Zhou blokkeren, terwijl daar even ook Esteban Ocon reed. En wij laten daar nog eens voorbij. Einde van Q1. Nog steeds op de eerste tijd, ondanks Guang Yu Zhou. Kijken of we ons kunnen verbeteren met deze ronde. De band is nog steeds de band van het eerste ronde. Geen nieuwe soft eronder gezet. Beetje onnodig zou ik zeggen. De vlag hangt over een paar seconden uit. Wij zijn wel in één keer 9/16e, langzamer. Maar hier gaan wij tijd winnen, omdat hier dus Guang Yu Zhou langzaam reed. Kijk maar, 2/10 eronder. En nu zijn we 2/10 erboven. Jazeker, en een tijdsverbetering. Maar geen plek, want ja, we stonden al op P1. Q2. Kijken wat we kunnen gaan doen. Lando Norris noteert de snelste tijd. En wij gaan dus deze ronde beginnen. Piastri voorlopig naar de snelste tijd en we gaan een beetje wijd in de eerste bocht. Brengt ons geen track limits waarschuwing op. Vreemd, maar hier dan weer wel helaas. Een track limits waarschuwing. Gelukkig blijft het maar bij een waarschuwing. En kijken wat we dus kunnen gaan doen in Q2. Komen aan bij start-finish. En dan laten wij alsnog voorlopig de snelste tijd noteren in Q2. Goed gedaan. Dan waren we dan bij het laatste kwalificatiedeel. Kijken wat we ook kunnen gaan doen. Ik ben zeer benieuwd waar Max Verstappen gaat eindigen. Sainz voorlopig naar pole position. Wij op een derde tijd met nog... Op een derde plek met nog geen tijd. Kom aan bij het einde van mijn eerste ronde. Daar helaas de muur aangetikt. Volvleugelschade opgelopen. En betekent gelijk downforce verlies. De laatste bocht is helemaal niet goed. Maar vooralsnog pole position. Max naar P2. Kom aan bij het einde van Q3. Iedereen is naar buiten voor een oude lap. Behalve denk ik een Williams. Of een Alpine, weet ik niet zeker. Ik denk dat dat een Alpine is. Die daar stil staat in de pitstraat. En nog ongeveer 1 minuut op de klok gaan we het gewoon opnieuw proberen. Kijken of wij de pole kunnen verbeteren. En dan laten wij paars in sector 1 noteren. Rood in sector 2 zijn nu weer een paar tienden omhoog geschoten bij onze Delta. Nu weer in het rood. Het hangt ervan af of deze laatste paar bochten goed gaan. En die gaan goed, jazeker. Kijk maar. 16e onder onze eigen tijd gedoken. En dat bevestigt dus de pole position voor de laatste race van het seizoen. We stappen helaas op P5. Ocon 2, Norris 3 en Piastri 4. Maar wij dus op pole position voor de laatste race van seizoen 3. En kijken of we deze ook kunnen gaan winnen. Daar gaan we dan. So here we are, ready to go racing for one final time this year. Another season of victories, controversies and rivalries lies in our wake. And just one challenge remains here in the United Arab Emirates on a circuit that made its spectacular debut back in 2009. Welcome to the Abu Dhabi Grand Prix. The drivers will be racing here at Yas Marina Circuit through 21 corners and a lap distance of around 3.4 miles. There are a few opportunities to pass with long straights and DRS zones in two places, turns 8 and 11. Plenty of close racing then, plenty of speed, and plenty of drama to be found in the laps ahead. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. The Professor lines up on pole position, and it's Esteban Ocon in P2. Considering the rest of the grid we have,
Norris, Oscar Piastri, Verstappen, Tsunoda, Leclerc, Russell, Sainz, Drugovich, Gasly, Albon, Hauger, Richard Vishaw, Magnussen, Hülkenberg, Sargeant, Joe, De Vries, Bottas, Stroll, and Sergio Perez completes our grid. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Joining me for today's race once again is Anthony Davidson. Joined once again by former Formula One driver Anthony Davidson. And they've had a lot of on-track incidents recently that could leave them low on confidence. Certainly confidence is an important factor. And every time you're involved in an incident, it's not just the car you damage, but that confidence as well. But all the top racing drivers are able to tune that out when the race gets underway and focus on the job at hand. Right, it's been a long, hard season. We're almost at the end, but we cannot switch off until after that checkered flag today. Let's try and end today's race on a high note. Nou, het seizoen is in stijl afsluiten, is het advies van de engineer. Laatste race gaat dus beginnen van het seizoen. Wij vertrekken dus vanaf pole position. Strategie is denk ik soft medium. Ook benieuwd wat Verstappen kan gaan doen vanaf die P5. Kan hij zich terugknokken naar het podium om zijn eerste halve seizoen voor ons ook in stijl af te sluiten? Ik ben zeer benieuwd. Hopelijk dat hij dat kan waarmaken. Strategie, hier staat hard medium. Gaan we even aanpassen dus. En nemen ook wat extra brandstof mee. Dan maken we soft medium van. Jazeker. Om in ronde nummer 8, 9 naar binnen te duiken. En nemen ook wat extra brandstof mee. Dan zijn we in ieder geval mooi bevoorraad. Kijken wat we dus kunnen gaan doen in deze laatste formatieronde van het seizoen. Met onszelf op pole position. Ocon op P2, Norris 3. Piastri 4 en Max dus helaas op P5. En wij zijn denk ik de enigste die op de zachte band zijn gestart. De rest rijdt allemaal op hard op of medium. Hard of medium. Ja, dan moeten wij dus gewoon deze formatieronde zien. Te voltooien. En kijken wat we kunnen gaan doen bij de start. We hebben denk ik wel een voordeel. De jongens achter mij rijden op harde banden. 2 compounds harder. En komen keurig in onze positie terecht. Nu is het wachten totdat de laatste auto bij zijn positie is aanbeland. En dan gaan we gewoon beginnen voor aflevering nummer 48. Ronde nummer 16 van het kampioenschap. De laatste race van seizoen 3 gaat dus van start met onszelf op pole position. Ocon op P2, Norris 3, Piastri 4 en Max Verstappen op P5. Wij dus op de zachte band. De rest op hard of medium. Lampen gaan aan voor de grote prijs van Abu Dhabi. De laatste race van seizoen 3 is onderweg en komen goed weg. Jazeker, en Norris is al gelijk naar P2. Piastri pakt Ocon ook. Verstappen sluit aan op P5. Maar Norris en Piastri hebben een hele goede start. Zitten al gelijk misschien te kijken voor een aanval. Wij moeten proberen weg te rijden van dat groepje jongens. En daar zit Norris aan de buitenkant. En is er voorbij. En dan raken we daar elkaar een klein beetje. Daar profiteert Piastri gelijk van. Wij gaan ook gelijk van lijn veranderen. Maar Piastri is slim en gaat met ons mee. Wat kan Piastri hier doen? Uit einde rechte stuk niet zoveel. Max naar het podium. P3 voor hem. En gele vlag. Norris pakt Verstappen weer terug voor P3. Groene vlag en we kunnen weer verder racen. Zitten we in ronde nummer 2 van de race als Piastri en Norris samen met elkaar knokken voor het P2. Wij met paars in sector 1 nog altijd aan de leiding. Die twee gaan elkaar daar ophouden, dus wij kunnen wegrijden van dat treintje. Want Verstappen volgt ook op ongeveer 2 seconden. Het gat naar Piastri is 1,6. Dus Max zit er ongeveer 14e achter en pakt Norris voor P3. Jazeker, goed gedaan, maar Norris en Verstappen die spelen steeds om en om. Dus wij moeten gewoon focussen op onze eigen race. Ronde nummer 4.
Piastri heeft Verstappen afgeschud en is nu op jacht naar ons. Alhoewel, Verstappen kan wel terugkomen in de slipstream. Wij gooien de overtakenknop aan. Daar zit Piastri aan de buitenkant. Kan er nog niet voorbij. Probeer hem daarbij te duwen om Verstappen een beetje te helpen in deze race. Nog 16 rondes te gaan in de wedstrijd. Geen uitvallers op dit moment. Dat is goed om te zien. Groen in sector 1 en 2, dat is goed om te zien. Uitstekend, en we zitten in ronde nummer 5 als Max naar P2 is gegaan. En zit er heel dicht op. Gaan daar een beetje wijd en Verstappen probeert daar aan te vallen. Aan de binnenkant, maar wij hebben de tractie van de zachte band gelukkig. Nog 14 rondes te gaan in de race. Piastri en Norris nu zij aan zij, knokkend voor het laatste podium van dit seizoen. Wat kan Verstappen hier? Helemaal niks. Zometeen volgt dat DRS gedeelte en daar kan Verstappen misschien van profiteren. Gaan gelijk van lijn veranderen. Is helemaal kansloos, want ja, Verstappen is sneller en is naar de leiding gegaan. We moeten nu gewoon achter de landgenoot blijven. Verstappen vergalopeert zich daar in die bocht. En wij raken de landgenoot. En hier op de exit, jazeker. Hij is gezien. Wij hebben ook DRS. Blokkeren zijn pad en hij kan er niet langs. Probeerde het daar nog wel aan de binnenkant, maar er was geen ruimte. Dus zakt hij een beetje terug. Gat is nu ongeveer een seconde. Ronde nummer 7 is het. Als Verstappen ons daar raakt op de zijkant, dat ziet Norris. En hij profiteert gelijk van die fout. Norris naar P2. Verstappen terug op P3. Heeft nog wel gelukkig een podium in handen. En mijzelf dus nog altijd aan de leiding in de wedstrijd van Abu Dhabi. Piastri dit keer naar P2. Max terug verwezen tot de vierde plek. Ocon moet dit allemaal aanzien. Rijdt op P5. En wij duiken naar binnen in ronde nummer 9 van de race. Gaan naar de mediumband en gaan proberen om een undercut te plegen op de jongens achter mij. Die rijden allemaal op de harde band. Sommigen nog op de mediums en sommigen nog op de zachte band. Okay, 2.2, een prima pitstop en komen denk ik helemaal achteraan terug, jazeker. Laatste plek is het voor ons. Want wij zijn een ronde eerder naar binnen gedoken dan de rest. Die op de zachte band rijdt. Moeten met nog ongeveer 11 rondes te gaan. Proberen om de undercut te slagen op Verstappen, Norris, Ocon en Piastri. Dan hebben we daar Lance Stroll die naar binnen duikt. Jazeker, en wij passeren hem. En het is P21 op naar Valtteri Bottas. Aan de buitenkant. In ronde nummer 10. Jazeker, dat lukt. Kleine touché, maar dat is geen probleem. Zo pakken wij P12, omdat heel veel jongens naar binnen zijn gedoken. Verstappen rijdt nog een ronde langer door. Daar hebben wij Nyck de Vries. Aan de binnenkant, hier bij deze legendarische bocht. Maar het is al twee pitstops weer gemaakt. Binnenkant. En de leiding. En het WK zijn kant op. En zo pakken wij P11 af. Volgende heet dan Nico Hulkenberg. Voor een punt. En dan hebben we daar Carlos Sainz die uiteindelijk ook naar binnen gaat. En zo hebben wij de undercut gepleegd op volgens mij heel het veld. Ronde nummer 13. Ik denk dat Verstappen achter Russell rijdt. Dus die moet even tempo gaan maken in de race. Nog 7 rondes te gaan in de wedstrijd. En wij noteren helaas rood in sector 1. Jazeker, Verstappen achter Russell terechtgekomen voor P5. Moet een beetje vaart gaan maken. Dit alweer in de laatste ronde van de race. En jazeker, Verstappen heeft die beide Mercedes ingehaald voor P3. Ik denk niet dat hij Piastri nog gaat pakken, helaas.
Dat betekent dat wij de laatste wedstrijd van het seizoen gaan winnen met de snelste race rond de punt. Jazeker, goed gedaan. Piastri pakt het laatste P2 en Max toch nog een podium, vertrokken van P5 naar P3. Kon helaas Piastri niet pakken, maar was wel scherp deze race. Goed gedaan, prima race van het team voor ons beiden. En dan is het op naar volgend seizoen. Fantastic drive, that's just fantastic. Amazing, you deserve that race win. Well done, mate. It's been a roller coaster season then, but they can go into the winter with their heads held high after an emphatic victory here today. What do you think it was, Ant, that gave them the edge over the competition today? I think a large part of the result comes down to temperament. They were able to keep their heads when everyone around them was losing theirs, and that's allowed them to get the best out of the car, to maximise the strategy, and to stay out of trouble. Well, what a thrilling end to an incredible Grand Prix weekend. Our top three finishers should be incredibly happy with what they were able to achieve out there today. Hierbij dan dus de uitslag van de wedstrijd. Wij winnen dus de grote prijs van Abu Dhabi met een snelste race rond het punt. Goed gedaan. Piastri naar P2. Verstappen toch nog naar het podium. Betrokken vanaf P5. Dus dat heeft hij heel goed gedaan. Ocon 4. Russell 5. Norris 6. Tsunoda 7. Leclerc 8. Gasly 9. En Dennis Hauger pakt dat laatste punt voor Aston Martin. Geen uitvallers. Dat is goed om te zien. Eindklassering. Wij dus wereldkampioen. Max vice-kampioen geworden op 180 punten verschil. En Hakkinen is 11e geworden. Wij dus ook constructeurskampioen. Dus de beide titels gaan voor het eerst naar ons toe. Als ik dat goed zeg. Dat zeg ik goed, jazeker. Want vorig seizoen was het Mercedes die kampioen werd. Maar toch werden wij kampioen na een krankzinnige laatste race van dat seizoen. Dit seizoen was het meer dominanter. Kijken of er ook volgend seizoen wat meer rivaliteit is. Over rivaliteit gesproken. We hebben de rivaal gewonnen met Russell. Goed gedaan. Team acclaim. Ook weer prima in orde. Nu level 25 het team. Max en mezelf zijn level 20. Dan door naar de sponsoren. Alle doelen behaald. $2,12 miljoen erbij. Goed gedaan. En laatst hebben Max en ik schade gereden. $25.000 misgelopen. Dus $100.000 erbij. In totaal op de bank nu precies $20 miljoen. Hopelijk dat dat genoeg is om Verstappen volgend seizoen te behouden. En zo niet, dan moeten we helaas afscheid van hem gaan nemen. Maar ik hoop snel dat we hem dan weer kunnen contracteren. Want dat is wel het doel, Verstappen binnen het team behouden. Maar goed, ik ga deze video afronden mensen. Ik hoop dat je genoten van deze grote prijs. Heb je genoten, beloond dan zeker met een like. Heb je niet genoten, dislike de aflevering. Dan ben je trouwens nieuw op mijn gamekanaal. Abonneer je dan voor meer wekelijkse My Team Kramer content. Ook in december op de woensdag een video. In januari ga ik denk ik weer terug naar zaterdag en zondag om 1 uur. Maar voorlopig in december nog even op de woensdag om 1 uur. Dus zet gelijk dat belletje aan, zodat je altijd op de hoogte bent wanneer ik een nieuwe video upload. Ik wil jullie alvast hele fijne feestdagen wensen. Maak dat moois van tijdens kerst. Witte sneeuw gaat het denk ik niet worden. Maar goed, dat geeft niks. En ja, na de kerst gaan we gewoon weer verder met uploaden natuurlijk. Maar vooralsnog, hele fijne feestdagen. En tot de volgende keer.